Er wordt vaak gezegd van Nederland dat het een grijs en regenachtig landje is. Maar laten we het eens een keer van de positieve kant bekijken. Want als we gewoon naar de cijfers kijken, dan regent het helemaal niet zo vaak in Nederland. Als we naar alle uren in een jaar kijken, dan slechts 7% van de tijd valt er ergens neerslag in Nederland. Dus op 93% van die uren is het gewoon overal droog. Dat valt dus eigenlijk hartstikke mee. Er zijn natuurlijk wel verschillen van moment tot moment. Als we kijken naar alle uren van de dag, dan zien we dat gemiddeld gezien het redelijk egaal is verdeeld. Op elk uurvak heb je ongeveer evenveel kans om nat te worden. Maar er zit een klein subtiel verschil in. Namelijk zo rond 8 uur 's ochtends en 7 uur 's avonds heb je iets meer kans om een nat pak te krijgen. Daar staat tegenover dat als je rond de lunchtijd naar buiten gaat, dat je net iets minder kans hebt om nat te worden. Nou ja, voor de rest, als er dan neerslag valt, is het vaak ook helemaal niet zoveel. Op zo'n 4 dagen in de week valt er iets van neerslag, een paar druppels of een wat licht buitje. Maar op 3 dagen blijft het dan overwegend droog. En de dagen dat er echt flinke neerslag valt, dat is hooguit eens in de 2 weken gemiddeld. Dus een groot deel van de tijd is het ja, heel aardig weer. En dat blijkt ook als we kijken naar bijvoorbeeld de zonneschijn. In een week, als we een doorsnee week zouden nemen, het gemiddelde, dan op 1 dag is het gewoon echt zonnig weer. Op 2 dagen is het dan een beetje aan de sombere kant. En de rest, ja, dan hebben we Hollandse wolkenluchten met zowel wolken als zonnige momenten.